mensen die ik wat een beeld van een buschauffeur. Van, dat ben wat oudere mensen, vaak wat oudere man. Met alle respect. Hè? Maar nee, ik ben wel een van de jongeren. Maar ik zie wel om je heen dat er steeds meer jongeren toch wel richting dit beroep komen. Ze is een van de jongste buschauffeurs bij Arriva. De 22-jarige Galit Anjema van Holwert. Zo'n 2 jaar riet ze op de bus. Ze zoe eerst verpleegkunde studeren. Maar jij doet dat Arriva ook meisken zocht. Nou, ik denk, dat leek me wel leuk. Dan kon ik en studeren op het hbo en ik kon bij de bus aan het werk. Gewoon een beetje als bijbaantje. Dus net in de supermarkt, maar gewoon zo wat. Maar toen vond ik het op een gegeven moment zo leuk. En ik kreeg een mooi contract om van Arriva. Dat ik dacht, ja, dan kijk ik nog wat terug te denken. Maar ik had bij zo naar mijn zin. Ik ben goed opgeleid. Allerlei leuke mensen om me heen. Ik denk, dit is wel gewoon echt wat ik doen wil. Ik al wie het eerst net de planning. De leefde van de bus had ze van huis uit meekregen. Vroeger, toen ik al iets kwam, wie ik al maar mijn heid mee hebben bus. Mijn heid is ook buschauffeur. Die is nu 27 jaar hier bij Arriva. Wie ik heel vaak mee moest betiert naar ballenbakje kleermeidje, 4 uur moest. En heel daar mijn heid mee op paard. En wat voor routes riest er normaal? Of wisselt dat heel bot? Nou, dat wisselt heel erg. Want we hebben eigenlijk nooit een vaste route. We hebben gewoon bepaalde chains. Nou ja, en in die chains stoppen bepaalde routes. Nou, die moeten we dan rijden, maar de ene dag has die chains, de andere dag has de andere chains. Dus we komen eigenlijk wel door de hele provincie. Arriva had al een skof te krijgen met een personeelstekort. Nevens Galit zoenen wel meer jonge vrouwen van de bus kiezen kennen. Al leidt daar nog wel een uitdaging. Nou, ik denk dat het vaak wat onderschat wordt. Mensen denken vaak, nou, wat saai, een beetje wat dom busrijden. Maar het is wel wat meer dan dat. Hij is natuurlijk ook gewoon een verantwoordelijkheidsgevoel. Hij is een bus vol met mensen. Nou, daar komt soms op plakken waar je totaal net bekend bent en dan mag hij er maar mee rijden. Maar dat is toch weer een stukje uitdaging wat ik persoonlijk heel leuk vind. En ik denk dat oren, als ze dat zeggen, ook wel leuk is. Wist heel tijd best lekker boeten, het is lekker om die hinnen in. Ik ben hier die kan heel erg genieten van de natuur. Nou ja, om die hinnen haast natuurlijk al die mooie natuur, prachtige routes. Just die zelf dit die hele leven dwang? Ja, zo had het nou ook wat. Ik vermijd me echt prima. En ik vind het hartstikke makkelijk om te doen, makkelijk werk. Nou ja, wat ik dus, de steeds hobby. Dus ik wil het zo lang mogelijk naar doen blijven, want ik ga het heel erg naar mijn zin hier.